أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah de Almachtige accepteert de istighfar en het berouw van zijn dienaar, op voorwaarde dat het echt berouw is, en niet slechts het uitspreken van de tong. Allah de Almachtige heeft dit bij verschillende gelegenheden in de Heilige Koran vermeld. Dat hij degenen die waarlijk berouw tonen, rijkdom en kinderen schenkt, en dat het een middel van bescherming is tegen goddelijke bestraffing. Degene die vergeving zoekt, trekt de genade van Allah de Almachtige aan. Op één plaats heeft Allah de Almachtige blijde tijdingen gegeven aan degenen die vergeving zoeken, en gezegd: zij zouden Allah voorzeker berouw aanvaardend genadevol hebben bevonden. Echter, de voorwaarde blijft dat men werkelijk vergiffenis en berouw moet zoeken. In een hadith is overgeleverd door Hazrat Anas radiyallahu ta'ala anhu dat hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het volgende hoorde zeggen: degene die oprecht berouw toont over de zonde, is als iemand die in de eerste plaats nooit een zonde heeft begaan. Wanneer Allah de Almachtige van een persoon houdt, kan geen enkele zonde hem kwaad doen. Dat wil zeggen, de factoren die aanzetten tot zonde, kunnen hem niet naar een slechte daad leiden. En Allah de Almachtige beschermt zo'n persoon ook tegen de gevolgen van die slechte daad. Hierna reciteerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het volgende vers: Allah bemint hen die zich tot hem wenden en zich rein houden. Hierop zei iemand: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wat is het teken van waar berouw? Hoe kan iemand weten dat dit een waar berouw is? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: schaamte en spijt zijn tekenen van waar berouw. Vandaar dat degenen die werkelijk berouw tonen, niet alleen zichzelf zuiveren van zonde door oprecht schaamte en spijt te tonen. Zij bereiken ook de liefde van Allah de Almachtige en nemen voortdurend deel aan de genade van Allah de Almachtige. De beloofde Messias alayhi salam heeft de voorwaarden van waar berouw bij een gelegenheid genoemd. De eerste voorwaarde is zich te ontdoen van slechte gedachten en ideeën. Dat wil zeggen, men moet zich volledig ontdoen van gedachten die voortkomen uit onwettige verlangens. Dit vereist een grote jihad die een persoon moet ondernemen, want alleen dan zal hij in staat zijn om in de richting van berouw te gaan.
De tweede voorwaarde is het uiten van ware schaamte en spijt. Men moet nadenken over het feit dat deze verlangens en wereldse genoegens tijdelijk zijn. Ze verminderen met de dag, samen met de leeftijd van een persoon. Waarom zou iemand er dan aan gehecht blijven? Daarom is degene die deze realiteit begrijpt en berouw toont, gelukkig. Dit is ware spijt, zoals vermeld door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De derde voorwaarde is om een vastberaden besluit te nemen om nergens meer zulke ondeugden te beoefenen. Bovendien moet men daar niet stoppen met de loutere gedachte dat ze een eed hebben afgelegd om niet in de buurt van zonde te komen en dat dit voldoende is. In plaats daarvan moet dit vervangen worden door een goede moraal en deugdzame daden. Dit is waar berouw. Dit is ware spijt. En na het verwerven van deze staat is het dan dat Allah de Almachtige zijn liefde schenkt aan zo'n dienaar. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam heeft herhaaldelijk onze aandacht gevestigd op het zoeken naar vergeving en berouw. De mens maakt fouten en wanneer deze fouten herhaaldelijk worden gemaakt, leiden ze een persoon van de ene zonde naar de andere. Daarom moet men vergeving blijven vragen aan Allah de Almachtige, terwijl men zich voor hem neerbuigt. We moeten ernaar streven om onze harten te zuiveren en er altijd op bedacht zijn om onszelf niet te laten falen in het vervullen van onze rechten tegenover Allah en zijn schepping. Zoals ik al zei, dat de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam herhaaldelijk de aandacht van zijn gemeenschap vestigde op het vragen van vergeving. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam was hier zo bezorgd over dat hij geen gelegenheid voorbij liet gaan om de aandacht van de jamaat hierop te vestigen. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam vestigde hier keer op keer de aandacht op in zijn verschillende bijeenkomsten en in zijn geschriften. Het is dus van vitaal belang voor ons om altijd te proberen de instructies van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, die in het licht staan van de geboden van Allah de Almachtige en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam, in gedachten te houden en ernaar te handelen. Zodat wij ook degenen worden die werkelijk de rechten van onze bijt vervullen. Als we er niet in slagen om een zuivere verandering in onszelf teweeg te brengen en geen aandacht besteden aan waar berouw en vergeving, dan heeft onze belofte om onszelf te hervormen geen nut. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam heeft het concept van berouw in verschillende gevallen uitgelegd. En ik zal enkele van zijn extracten presenteren, terwijl hij het voordeel van het zoeken naar vergeving uiteenzet, zegt de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam: onthoud dat er twee dingen aan deze umma zijn gegeven. Het ene dat kracht geeft en het andere dat iemand in staat stelt om de kracht die hij heeft bereikt in de praktijk te tonen. Om kracht op te bouwen is er istighfar, het zoeken van vergeving van God, wat ook beschreven kan worden als istimdad, het zoeken van steun, of isti'anaat, het zoeken van hulp. De Soefis hebben geschreven dat net zoals meelclubs en gewichten heffen de kracht en macht van het lichaam vergroten. Dat wil zeggen, zij die aan gewicht heffen doen, of halters heffen en verschillende andere oefeningen, en net zoals zij hun fysieke kracht vergroten door dit te doen, zo is ook het zoeken naar vergeving van God een spiritueel gewicht, dat de ziel versterkt en standvastigheid in het hart ontwikkelt. Iemand die kracht wil ontwikkelen, moet vergeving zoeken. Als iemand spirituele kracht wil bereiken, dan moet hij vergeving zoeken. Het woord ghafar betekent bedekken of onderdrukken. En dus probeert iemand door istighfar die emoties en gedachten te bedekken en te onderdrukken, die tussen hem en God instaan. Daarom is het doel van het zoeken naar vergeving van God dat de mens de giftige stoffen
die hem aanvallen en proberen te vernietigen, overwint. En dat hij de hindernissen op de weg naar het vervullen van de geboden van de Almachtige God uit de weg gaat. En dat hij er praktisch naar handelt. Men moet ook niet vergeten dat Allah de Verhevene de mens heeft geschapen met 2 inwendige substanties. Een gif dat wordt aangewakkerd door Satan en een tegengif dat in hem ligt. Wanneer een persoon arrogant wordt en verwaant, en wanneer hij geen steun zoekt bij het tegengif dat in hem huist, beginnen de besmettelijke elementen van een persoon te overheersen. Echter, wanneer een persoon zichzelf als nederig en onbeduidend beschouwt en een innerlijke afhankelijkheid voelt van de steun van Allah Almachtig, vormt zich een stromende bron door de hand van Allah Almachtig, waardoor de ziel van een persoon smelt en begint te stromen. Dit is de eigenlijke betekenis van istighfar, namelijk het zoeken naar vergeving van God. Of met andere woorden, het verkrijgen van deze kracht en het overwinnen van het gif dat van binnen ligt. Wat dit betekent is dat men standvastig moet blijven in het aanbidden, door ten eerste de boodschapper sallallahu alaihi wasallam te gehoorzamen en ten tweede door voortdurend hulp te zoeken bij God. Natuurlijk moet men in het begin hulp zoeken bij de Heer, maar wanneer men kracht ontvangt, moet men zich tot God wenden. Om de hulp van Allah de Almachtige te verkrijgen, moet men hem smeken. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart verder: het is duidelijk dat de natuur van de mens extreem zwak is en dat de Almachtige God de last van honderden geboden op hem heeft gelegd. De mens is zwak en toch heeft Allah de Almachtige vele geboden op hem geplaatst. Daarom is het inherent aan zijn natuur dat hij door zijn zwakheid sommige geboden niet kan vervullen. Het is normaal dat iemand niet alle geboden kan vervullen, omdat er zoveel zijn. Soms wordt iemand overweldigd door de nafsi amara, namelijk het zelf dat aanzet tot het kwade. Dus hij bezit het recht dat vanwege zijn zwakke natuur, dat na het maken van een fout, de genade van God hem redt van de ondergang, doordat hij berouw en vergeving zoekt. Omdat de mens zwak is, heeft hij het recht dat Allah de Almachtige zijn ware berouw accepteert en hem redt. Het is dus een vaststaand feit dat als God iemands berouw niet zou accepteren, hij nooit de last van ontelbare geboden op hem zou hebben gelegd. Hieruit is zonder twijfel bewezen dat God zeer vergevingsgezind is. Tauba betekent dat iemand een ondeugd aflegt met het voornemen dat hij daarna, zelfs als hij in het vuur geworpen wordt, die ondeugd niet meer zal begaan. Dit is het soort berouw dat iemand zou moeten doen. Als de mens zich met zo'n oprechtheid en vastberadenheid tot de Almachtige God wendt, dan vergeeft God, die barmhartig en genadig is, hem die zonde. Het is een van de hoge goddelijke eigenschappen dat God berouw aanvaardt en een zondaar van de ondergang redt. Als de mens niet de hoop had dat zijn berouw zou worden aanvaard, dan zou hij niet in staat zijn om zich van het zondigen te onthouden. Als iemand geen hoop heeft dat zijn berouw wordt geaccepteerd, dan zal hij doorgaan met het begaan van zonden. Er zijn veel mensen die hier vragen over stellen, dat wat het voordeel van berouw is, als dit iemands uiteindelijke lot zal zijn. Dit is echter niet het geval. Als men berouw toont voordat dit gebeurt, dan kan Allah de Almachtige een persoon hiervan redden. De christenen geloven ook in berouw, maar op voorwaarde dat de persoon die berouw toont een christen is. Islam stelt geen voorwaarden aan berouw. Het berouw van de volgeling van elk geloof kan worden geaccepteerd, met uitzondering van alleen de zonde van het verloochenen van het boek van God en zijn boodschapper. Het is onmogelijk dat iemand verlossing bereikt alleen door zijn gedrag. Het is de welwillendheid van God dat hij het berouw van sommigen aanvaardt en anderen door zijn genade zulke krachten schenkt, dat zij gevrijwaard zijn van zondigen. Eens woonde iemand een bijeenkomst van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam bij en vroeg welke aanroeping hij moest reciteren. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam zei: u zou het gebed voor Gods vergeving moeten reciteren. Er zijn slechts 2 staten van de mens, ofwel dat hij niet zondigt, ofwel dat Allah Almachtig hem redt van de slechte uitkomst van die zonde. Wanneer iemand dus Gods vergeving inroept, moet hij beide concepten in gedachten houden.
Dat is om in de eerste plaats geen zonde te begaan en in de tweede plaats om de slechte uitkomst van de reeds begane zonde te voorkomen. En dat Allah de Almachtige zijn vergiffenis schenkt en dat hij in de toekomst nooit meer zo'n zonde begaat. Dus men moet dit in gedachten houden terwijl men om vergeving vraagt. Ten eerste zou men God Almachtig moeten smeken, zodat hij zijn vroegere zonden bedekt en verbergt. En ten tweede zou men bij God het vermogen moeten zoeken, zodat men in de toekomst geen zonden meer zal begaan. Maar men kan geen vergiffenis krijgen door alleen maar een verbale uitroeping. Maar men zou vergiffenis moeten vragen vanuit het hart en in de salat, namelijk het gebed, in zijn eigen taal moeten bidden. Dit is ook belangrijk. Het heeft geen nut om alleen maar istighfar uit te spreken of astaghfirullah rabbi op te schrijven en te beweren dat men nooit meer een zonde zal begaan. In feite moet men bewijzen dat men nooit meer die zonden zal begaan die hij eerder beging. Terwijl hij de betekenis van istighfar uitlegde, verklaarde de beloofde Messias a.s. bij een gelegenheid: istighfar betekent dat iemand geen daadwerkelijke zonde begaat, noch dat het vermogen om een zonde te begaan zich manifesteert. De realiteit van istighfar van de profeten is dat zij vrij zijn van zonde. Toch verrichten zij istighfar zodat zelfs het vermogen om te zondigen zich in de toekomst niet manifesteert. Voor de algemene bevolking zal echter ook rekening worden gehouden met de andere betekenissen van istighfar. Namelijk dat God hen behoedt voor de slechte gevolgen van de zonden en kwaden die zij hebben begaan, hen vergeeft voor hun zonden en hen tegelijkertijd behoedt voor toekomstige zonden. De beloofde Messias a.s. stelt vervolgens: in ieder geval is het de plicht van de mens om zich altijd bezig te houden met het verrichten van istighfar. De beproevingen die zich manifesteren in de vorm van droogtes of in een andere vorm zijn er zodat mensen zich bezighouden met istighfar. Tegenwoordig vinden er oorlogen plaats in de wereld. In zulke omstandigheden zouden wij Ahmadis istighfar overvloedig moeten verrichten om de wereld en onszelf te redden. De beloofde Messias a.s. stelt vervolgens: istighfar betekent echter niet dat iemand slechts astaghfirullah, astaghfirullah uitspreekt. De waarheid is dat de realiteit verborgen is gebleven voor de mensen, als gevolg van het feit dat Arabisch een vreemde taal is. De Arabieren begrepen dit goed, maar veel waarheden bleven verborgen door de mensen van ons land, omdat het een vreemde taal is. Veel mensen beweren dat zij istighfar zo vaak hebben verricht en tasbih 100 keer of 1000 keer hebben gereciteerd. Maar wanneer hen wordt gevraagd wat de essentie en de betekenis van istighfar is, hebben zij geen antwoord. En zijn zij sprakeloos. Men moet werkelijk vergeving zoeken in het diepst van zijn hart, zodat hij niet met vergelding wordt geconfronteerd voor de zonden en ondeugden die hij heeft begaan. Verder moeten zij in de toekomst te alle tijden de hulp van de Almachtige God zoeken in het diepst van hun hart, zodat zij in staat worden gesteld om goede daden te verrichten en gevrijwaard worden van zonden. De beloofde Messias ﷺ zegt: onthoud goed dat er niets bereikt kan worden met louter lippendienst. Het is ook mogelijk om vergiffenis te vragen in de eigen taal, zodat Allah vergiffenis schenkt voor iemands vorige zonden, en om gevrijwaard te worden van toekomstige zonden, en om het vermogen te krijgen om goed te doen. Dit is ware istighfar. Het is niet nodig om alleen maar astaghfirullah, astaghfirullah te zeggen, terwijl iemands hart er volledig onbewust van is. Onthoud dat alleen het woord dat uit het hart komt Allah bereikt. Daarom moet men ook in zijn eigen taal tot Allah de Almachtige smeken, omdat het een effect heeft op het hart. De tong getuigt van wat er in het hart is. Als er een vurigheid in het hart is, en dit wordt vergezeld door de tong, dan is dit uitstekend. Maar zonder het hart zijn alleen woorden waardeloos en zinloos. Voorwaar, de smeekbeden van het hart zijn de ware smeekbeden. Als iemand tot de Almachtige God blijft bidden en vanuit het diepst van zijn hart om vergeving vraagt, voordat er een beproeving plaatsvindt, dan wordt die beproeving door de genadevolle en barmhartige God afgewend. Omgekeerd wendt hij de beproeving niet af als iemand smeekt nadat deze al heeft plaatsgevonden. Men moet dus onophoudelijk bidden voordat er een beproeving is en overvloedig om vergeving vragen. Op deze manier zal God hen beschermen ten tijde van de beproeving. Onze gemeenschap zou iets ongewoons moeten laten zien. Als iemand trouw zweert en niets bijzonders laat zien, en hij behandelt zijn vrouw nog net zoals voorheen, en hij behandelt zijn familie en kinderen net zoals voorheen, dan is dat niet goed. Wat is het nut van de eed van trouw? Als men na het afleggen ervan dezelfde slechte manieren en slechte behandelingen heeft, en ze in dezelfde staat verkeren als voorheen,
Men zou zo'n voorbeeld moeten tonen na de eed van trouw dat anderen, iemands verwanten en buren allemaal spreken en zeggen dat deze persoon niet meer dezelfde is als voorheen. Dit zou het resultaat moeten zijn van ware istighfar. Onthoud goed dat als u uzelf zuivert en een daad verricht, u zeker invloed op anderen zult hebben. Hoe groot was de ontzagwekkende uitstraling van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam? Eens waren de ongelovigen bezorgd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen hen zou bidden. Dus alle ongelovigen verzamelden zich en verzochten hem dit niet te doen. Een waarheidslievend persoon bezit inderdaad een aura. Men moet zich dus reinigen en dan handelen omwille van God. Dan zal men ontzag voor anderen hebben en hen beïnvloeden. Daarna, bij een andere gelegenheid, verklaarde de beloofde Messias ﷺ: God almachtig vrezen en rechtvaardig zijn is een geweldige prestatie. Als gevolg daarvan beschermt God iemand tegen duizenden rampspoeden. En zonder deze bescherming van de almachtige God kan niemand aanspraak maken op immuniteit tegen tegenspoed en zou niemand zich veilig moeten voelen. Onheil komt zonder waarschuwen. Wat weet iemand wat er komt als de nacht valt? Het is opgetekend dat de heilige profeet, mogen de vrede en zegeningen van Allah op hem zijn, eens opstond. Hij weende uitbundig en zei toen tot de mensen: O dienaren van Allah, vrees God, tegenslagen en beproevingen klampen zich aan de mens vast als mieren. Er is geen manier om ervan gevrijwaard te worden, behalve door met een oprecht hart bezig te zijn met istighfar en berouw. De beloofde Messias ﷺ legt dan verder uit: de betekenis van istighfar is om de bescherming van God Almachtig te vragen tegen zijn vroegere zonden en de bestraffing van zijn overtredingen, en om bescherming af te smeken tegen het begaan van zonden in de toekomst. Profeten hielden zich altijd bezig met istighfar, net als de gewone mensen. Sommige onwetende christelijke priesters hebben de istighfar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bekritiseerd en hebben geschreven dat het uitvoeren van istighfar een bewijs is. God verhoede het van de zondigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Deze ongeïnformeerde mensen begrijpen niet eens dat istighfar een verheven kwaliteit is. De mens is van nature zo geschapen dat zijn natuurlijke neiging zwak en broos is. Profeten zijn zich bewust van deze inherente zwakheid en de zwakheid van de menselijke natuur. Om deze reden bidden zij: O mijn Allah, schenk ons een zodanige bescherming, dat deze menselijke zwakheden zelfs niet in staat zijn om te verschijnen. Het woord ghafar betekent bedekken. Het essentiële punt is dat de macht die God heeft niet in het bezit is van een profeet, noch van een wali of boodschapper. Niemand kan beweren dat hij zichzelf kan beschermen tegen zonde door zijn eigen bekwaamheid. Daarom hebben profeten God ook nodig om zich te beschermen. Daarom, als een demonstratie van zijn nederige onderwerping aan God, bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook tot de almachtige God om zijn bescherming, net zoals de andere profeten dat deden. Dit geloof van die mensen, namelijk de christenen, dat Jezus alayhi salam zich niet bezighield met istighfar, is vals. Dit is hun dwaasheid en onwetendheid. En zij uiten een valse beschuldiging over Jezus alayhi salam. Een studie van het Nieuwe Testament onthult dat hij herhaaldelijk zijn zwakheden bekende en zelfs istighfar uitvoerde. Wat werd bedoeld met zijn kreet? Eli, Eli, lema sabachthani. Waarom riep hij niet: mijn vader, mijn vader? In het Hebreeuwse wordt God Ael genoemd. De eigenlijke betekenis van dit vers is: wees genadig en help me, en laat me niet zo in de steek. Met andere woorden, bescherm me. In werkelijkheid is de mogelijkheid dat de ware betekenis en het doel van istighfar verloren gaan in India door de last van een verschil in taal. Deze gebeden worden beschouwd alsof het magische woorden zijn, of het nu salat, istighfar of berouw is. Als u iemand adviseert om istighfar te doen, antwoorden ze dat ze istighfar 100 of 200 keer op een rozenkrans reciteerden. Maar als u ze de betekenis ervan vraagt, weten ze helemaal niets. Istighfar is een Arabische term die het vragen om vergeving betekent. Dat, o mijn God, bescherm mij tegen de gevolgen van eerdere zonden, zoals zonde een gif is dat een onvermijdelijk effect heeft.
En schenk mij in de toekomst zo'n bescherming dat ik geen zonde zal begaan. Het louter verbaal herhalen van de woorden zal het doel niet dienen. Tauba betekent zich afkeren van zonde door berouw en wroeging. Er schuilt geen kwaad in. Integendeel, er staat geschreven dat Allah enorm houdt van de dienaar die berouw toont. Bovendien is de naam van de Almachtige God Tawwab, waarvan de betekenis is dat wanneer iemand berouw toont over zijn zonden en wroeging krijgt en belooft om ze in de toekomst te vermijden, de Almachtige God zich genadig tot hem wendt. God wendt zich meer tot de mens dan het berouw van de mens. Zoals in de hadith staat dat als iemand een afstand van een deel van zijn hand tot God nadert, God een afstand van een volledige hand tot hem nadert. Als iemand naar hem toe komt stappen, dan komt God Almachtig aanrennen. Dat betekent dat als iemand zich naar God toewendt, Allah de Almachtige hem ook begunstigt met de grootst mogelijke mate van barmhartigheid, genade en vergeving. Maar als hij zijn gezicht van God afwendt, wat zou God de Almachtige dan kunnen schelen? Terwijl hij de ware aard van istighfar uitlegde, verklaarde de beloofde Messias ﷺ: men moet weten dat de heilige Koran 2 namen van Allah Almachtig heeft voorgesteld, Al-Hayy en Al-Qayyum. De betekenis van Al-Hayy is de God, die leeft en leven geeft aan anderen. Al-Qayyum betekent de zelfbestaande en de ware bron van levensonderhoud voor anderen. Het levensonderhoud en het leven van alle dingen, zichtbaar en verborgen, is door deze 2 eigenschappen. Het woord Hayy vereist dat hij aanbeden wordt, zoals blijkt uit Surat al-Fatiha in Iyaka na'budu. U alleen aanbidden wij. Op dezelfde manier vereist Al-Qayyum dat steun bij hem wordt gezocht. En dit wordt uitgevoerd door de woorden Iyaka nasta'in. U alleen smeken wij om hulp. Het woord Hayy vereist aanbidding, omdat hij schiep. En nadat hij geschapen had, liet hij het niet zomaar achter. Bijvoorbeeld het overlijden van een metselaar, degene die een gebouw bouwt. Na het bouwen van een gebouw veroorzaakt geen schade aan het gebouw zelf, maar de behoefte van de mens aan de Almachtige God is op elk moment aanwezig. Om deze reden is het noodzakelijk dat men kracht blijft zoeken bij God Almachtig. En dit is ware istighfar. Vervolgens, hierop voortbordurend, is het ook van toepassing op de mensen die zondigen, opdat zij gevrijwaard worden van de slechte resultaten van deze zonden. Zelfs als men niet gezondigd heeft, moet men istighfar verrichten om in leven te blijven en in de toevlucht van God Almachtig te blijven. Maar de ware betekenis is dat men gered is van menselijke zwakheden. Vandaar dat iedereen die menselijk is, die istighfar onnodig acht, een onbeschaamde atheïst is. Vervolgens, terwijl hij de ware essentie van istighfar beschrijft, verklaart de beloofde Messias ﷺ op één plaats: zonde is een insect dat het bloed vervuilt. Maar het kan alleen genezen worden door middel van istighfar. Wat is istighfar? Het is de bescherming van de Almachtige God tegen de slechte gevolgen van de zonden die begaan zijn en de zonden die nog niet begaan zijn. Verder is het voor het vermogen van een persoon om zonden te begaan, om zich nooit te manifesteren en om het van binnenuit tot as te verbranden. Dit zijn zeer angstige tijden, dus houd u bezig met tauba en istighfar. De tijden waar wij doorheen gaan zijn van grote angst. Houd u bezig met tauba en istighfar en blijf uw innerlijke staat beoordelen. De mensen van elke religie en natie en de mensen van het boek accepteren dat straffen worden afgewend door middel van aalmoezen, maar alleen voorafgaand aan de manifestatie van de straffen. Als de bestraffing eenmaal is neergedaald, wordt zij nooit meer afgewend. Daarom zoek vergiffenis en houd u van nu af aan bezig met tauba, zodat de beproeving jullie niet overkomt en dat Allah Almachtig jullie beschermt. Dus met het oog op de huidige omstandigheden in de wereld moeten we overvloedig om vergeving vragen. Zoals ik eerder heb gezegd, mogen Allah Almachtige ons beschermen tegen elke vorm van kwaad en beproeving. Verder uitwendend over de ware realiteit van berouw verklaarde de beloofde Messias ﷺ: berouw en vergeving afwijzen is de deur naar menselijke vooruitgang sluiten. Het is voor iedereen duidelijk dat de mens op zichzelf niet volmaakt is.
maar dat hij in feite behoefte heeft aan volmaaktheid. Zoals hij na zijn geboorte geleidelijk zijn kennis verbreedt en niet geleerd en goed geïnformeerd geboren wordt. Zo is ook, wanneer hij na zijn geboorte bewust begint te worden van zijn omgeving, zijn morele toestand op een zeer laag pitje. Observatie van de toestand van kleine kinderen zou laten zien dat de meeste kinderen geneigd zijn om anderen te slaan bij de geringste provocatie. En veel van hen vertellen leugens en gebruiken schuttingtaal met andere kinderen. Sommigen stelen en dragen verhalen met zich mee en zijn afgunstig en gierig. Wanneer ze opgroeien, vallen ze in de greep van het zelf dat aanzet tot ondeugd en maken ze zich schuldig aan verschillende soorten kwaad en slechtheid. Voor de meeste mensen is de eerste levensfase dus onzuiver. De maatschappij en de omstandigheden die de persoon omringen, maken hen onzuiver. Maar wanneer een fortuinlijk persoon uit de woeste vloed van de jeugd tevoorschijn komt, wendt hij zich tot God. Wanneer een fortuinlijk persoon de vuiligheid van deze wereld observeert, wordt zijn aandacht aan God getrokken. En trekt hij zich door oprecht berouw terug uit ongewenste activiteiten. En houdt hij zich bezig met het zuiveren van het kleed van zijn natuur. Dit zijn stadia in het menselijk leven die een persoon gewoonlijk moet doorlopen. Dit laat zien dat als het waar zou zijn dat berouw niet geaccepteerd wordt, dit zou betekenen dat God niemand verlossing wil schenken. Op een keer, toen sommige mensen waren gekomen om de eed van trouw af te leggen, en er een bijeenkomst was ontstaan, adviseerde de beloofde Messias ﷺ hen als volgt. Het is de wens van de Almachtige God dat de mens waarachtig en oprecht berouw toont en bidt om vrij te worden van zonde, omdat hij nog in het hiernamaals, nog in deze wereld te schande wordt gemaakt. Men zou berouw moeten tonen op een manier die hem behoedt voor schande, zowel in deze wereld als in het hiernamaals. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder, totdat een persoon in staat is om te spreken met waar begrip van wat hij zegt en nederigheid aanneemt, bereiken zijn woorden God niet. Soefies hebben geschreven dat als er 40 dagen verstrijken en iemand niet om God heeft geroepen, zijn hart verhard raakt. De enige remedie voor een verhard hart is huilen. En er zijn manieren om zo'n toestand op te wekken. Als iemand kijkt naar wat hij heeft bereikt en naar de toestand van zijn leven. Als iemand een blik werpt op het verleden. Het verleden bevat ook veel pijnlijke ervaringen. Dan zou iemands hart beginnen te beven. Iemand die alleen maar beweert afkerig te zijn van zonde, is een leugenaar. Waar zoete stroop is, zullen zeker mieren komen. Op dezelfde manier bestaan zwakheden van nature in het zelf. Hoe kan iemand daarvan bevrijd worden? Als de genade en barmhartigheid van de Almachtige God zich niet manifesteert, kan men zich niet beschermen tegen zonde. Profeten en heiligen zijn er niet trots op dat ze niet zondigen. In plaats daarvan zoeken ze altijd de genade van de Almachtige God. Dit is precies wat bedoeld wordt met profeten die vergeving zoeken, zodat de genade van de Almachtige God over hen blijft. Anders, als de mensheid wordt overgelaten om te doen wat hij wil, kan hij niet onschuldig en zuiver blijven. En andere gelijksoortige gebeden zijn het die juist deze betekenis van istighfar verduidelijken. Het geheim om dienaar van God te worden, is dat men onder Gods toevlucht moet komen. En wie Gods toevlucht niet zoekt, is verwaand en arrogant. Iemand vroeg eens aan de beloofde Messias ﷺ hoe men passie kan ontwikkelen en plezier kan beleven aan aanbidding. Zelfs nu stellen mensen veel vragen in dit verband. De beloofde Messias ﷺ zei, passie en plezier in het verrichten van goede daden en aanbidding kunnen niet door uzelf worden voortgebracht. Het kan alleen worden bereikt door de genade van God Almachtig. En als hij u daartoe in staat stelt, men moet niet bezorgd worden. In plaats daarvan zou men God Almachtig om zijn genade en kracht moeten blijven smeken.
Men zou plezier en passie in aanbidding moeten zoeken bij Allah de Almachtige. U moet niet moe worden in het bidden hiervoor. Wanneer iemand standvastig en vastberaden is in zijn gebeden, dan stort God de Almachtige zijn genade uit en vervult hij de verlangens die eens angst en rusteloosheid in zijn hart veroorzaakten. Als u angstig en rusteloos bent om passie en plezier in uw aanbidding te ontwikkelen en u blijft hier standvastig in, dan zult u uiteindelijk uw doel bereiken. Met andere woorden, men begint passie en plezier te voelen en proeft de zoetheid van aanbidding. Echter, als men niet streeft en worstelt, als men zich helemaal niet inspant en denkt dat dit bereikt kan worden door simpelweg door de mond te blazen, dan is dit niet in overeenstemming met de wetten en gebruiken van Allah de Almachtige. Als iemand Allah de Almachtige op deze manier beproeft, dan bespot hij God de Almachtige en zal hij te gronde gaan. Onthoud goed dat jullie harten in de handen van Allah de Almachtige zijn. Zonder zijn genade zouden jullie de volgende dag christen worden of een andere weg van trouweloosheid inslaan. Zoek daarom voortdurend zijn genade en hulp door te bidden, zodat jullie standvastig blijven op het rechte pad. Wie onafhankelijk wordt van de Almachtige God, wordt verwant aan Satan. Om dit te voorkomen moet iemand vergeving blijven zoeken, zodat hij beschermd is tegen het gif en de driften die hem willen vernietigen. Dus om een hoog niveau van aanbidding te bereiken, moet men vergeving zoeken. Dan, terwijl hij uitleg geeft over het geheim om zichzelf te redden van de straf van de Almachtige God, zegt de beloofde Messias al-Islam, men moet smeken om berouw en vergeving. Zonder berouw en vergeving kan men niets bereiken. Alle profeten hebben gezegd dat als iemand berouw en vergeving zoekt, alleen dan zal God hem vergeven. Bid en smeek God Almachtig om hulp om zonden in de toekomst te vermijden. Vraag om vergeving voor zonden uit het verleden en toont steeds opnieuw berouw, zodat het potentieel dat in de menselijke natuur aanwezig is om zonden te begaan, niet tot uiting komt. Er zijn twee krachten in de aard van de mens. De ene is de kracht om goede werken en deugden te verrichten, en de andere is om kwaad te doen. Het is aan de Almachtige God om deze kwade kracht op afstand te houden. Deze kracht bestaat in de mensheid op dezelfde manier als een steen het potentieel voor vuur bevat. De beloofde Messias sallallahu verklaart: onthoud dat er twee dingen aan deze umma zijn gegeven. Het ene dat kracht geeft, en daarvoor is er istighfar. En het andere dat iemand in staat stelt om de kracht die hij heeft bereikt in de praktijk te tonen. En dat is zich tot God wenden door berouw te tonen. Om kracht op te bouwen is er istighfar, wat ook beschreven kan worden als istimdaad of isti'anaat. De Soefis hebben geschreven dat net zoals meel knuppelen en gewichten heffen, zoals eerder vermeld, de kracht en macht van het lichaam vergroten, zo is ook het zoeken naar vergeving van God een spiritueel gewicht, dat de ziel versterkt en standvastigheid in het hart ontwikkelt. Iemand die kracht wil ontwikkelen, zou vergeving moeten vragen of istighfar moeten verrichten. De beloofde Messias sallallahu verklaart: de deur naar de gunsten en genade van de Almachtige God is nooit gesloten. Als iemand zich met een oprecht hart en oprechtheid tot God wendt, dan zal de vergevensgezinde en altijd barmhartige God zijn berouw aanvaarden. De vraag stellen of de Almachtige God de zondaars ooit zou vergeven is volslagen onbeschaamdheid en minachting voor hem. De schatkamers van zijn barmhartigheid zijn enorm en oneindig. Er is geen tekort in zijn hof en zijn deur is voor niemand gesloten. Zijn barmhartigheid is niet zoals de banen van de Engelsen, die een uitgebreide opleiding vereisen. Zij die naar God streven zullen dienovereenkomstig verheven rangen bereiken. En dit is een belofte die zeker is. Iemand die wanhoopt aan God Almachtig en sterft in deze staat van onwetendheid, is waarlijk ongelukkig en noodlottig. Zeker, zijn deur sluit wanneer de dood over iemand komt, maar uiteindelijk, wanneer iemand de dood ontmoet, is er geen hoop meer. De beloofde Messias sallallahu verklaart verder: in het Arabische idioom betekent tauba terugkeren, en daarom is de naam van God in de heilige Koran ook Tawwab. Dat wil zeggen, hij die vaak terugkeert. Dit betekent dat wanneer iemand die de zonde verwerpt zich met een oprecht hart tot God wendt, de Almachtige God zich nog meer tot hem wendt. Dit is helemaal in overeenstemming met de wet van de natuur. De Almachtige God heeft het deel van de menselijke natuur gemaakt, dat wanneer iemand zich met een oprecht hart tot een ander wendt, diens hart ook voor hem verzacht wordt. Hoe kan de reden dan aanvaarden dat wanneer een dienaar zich met een oprecht hart tot de Almachtige God wendt, God zich niet tot hem zou wenden? God, die barmhartig en genadevol is, wendt zich zelfs nog meer tot zijn dienaar. Daarom is Gods naam in de heilige Koran, zoals we zojuist hebben gezegd, ook Tawwab. Wat betekent,
hij die vaak terugkeert. De mens wendt zich tot God door berouw, nederigheid en zachtmoedigheid, en God wendt zich tot de mens door barmhartigheid en vergeving. Als barmhartigheid niet een van de eigenschappen van de Almachtige God zou zijn, dan zou niemand verlost worden. Het is jammer dat mensen niet nadenken over de eigenschappen van de Almachtige God en volledig afhankelijk zijn van hun eigen daden. Maar kan het de houding van God zijn, die zonder dat de mens er iets voor heeft gedaan, duizenden overvloedige dingen voor hem op de aarde heeft geschapen, dat wanneer de zwakke mens, gewaarschuwd voor zijn achteloosheid, zich tot hem wendt op een manier die als de dood is, en zijn oude, onreine kleed van zijn lichaam uitdoet, en verteerd wordt in het vuur van zijn liefde, zou God zich dan niet barmhartig tot hem wenden? Is dat de wet van de natuur? Zeker niet, en mogen de vloek van Allah op de leugenaars rusten. Onze aandacht vestigend om een opmerkelijke verandering in onze levens teweeg te brengen, verklaarde de beloofde Messias ﷺ: onthoud goed dat het verlaten van Allah de Almachtige en alleen vertrouwen op uw eigen aanpak en planning dwaasheid is. Breng zo'n verandering in uw leven teweeg alsof u een nieuw leven bent binnengetreden. Dat er één is van het zoeken naar vergeving. Zoek overvloedig naar vergeving. Zij die overweldigend bezig zijn met wereldse bezigheden en die geen tijd hebben, zouden banger moeten zijn dan anderen. Door hun betrokkenheid bij wereldse bezigheden zeggen zulke mensen dat ze geen tijd hebben. Ze zouden erg bang moeten zijn. Banen en beroepen zorgen er vaak voor dat iemand zijn verplichtingen tegenover God verwaarloost. Daarom is het toegestaan om uit absolute noodzaak het Zohr en Asr gebed samen te verrichten en het Maghrib en Isha gebed samen. Als er een dringende noodzaak is, kan men de gebeden combineren. Echter, de correcte manier is om het gebed op de vastgestelde tijd te verrichten. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: ik weet ook dat als toestemming om het gebed te verrichten wordt gevraagd aan uw superieuren, dat zij deze toestemming vaak verlenen aan degenen die in dienst zijn. Als iemand toestemming om te bidden vraagt aan zijn werkgever, zelfs als hij geen moslim is, dan is het mogelijk om toestemming te krijgen. Het is alleen door innerlijke zwakheid dat iemand zulke absurde excuses zou verzinnen om het gebed te verzaken. Wees niet onrechtmatig en onvriendelijk tegenover het vervullen van de rechten van Allah en de rechten van zijn schepping. Vervul uw verplichtingen met uiterste oprechtheid. Het zoeken naar vergeving en berouw is dus alleen nuttig als men zijn fundamentele verplichtingen in het oog houdt en deze naar behoren nakomt. Gebeden moeten consequent worden aangeboden. Men dient ook naar behoren de rechten van Allah en zijn schepping te vervullen. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: sta dus op, toon berouw en stel jullie Heer tevreden met goede daden. Bedenk dat de dwalingen van het geloof pas na de dood bestraft zullen worden en dat het geschil tussen hindoes, christenen en moslims in het hiernamaals beslecht zal worden. Maar hij die alle grenzen overschrijdt in vermetelheid en onzedelijkheid, zal in deze wereld gestraft worden en er is geen manier waarop hij de goddelijke kastijding kan ontlopen. Probeer uw Heer te behagen en onthoud dat Hij de meest barmhartige is en de zonden van een heel leven vergeeft in een moment van zelfverzekerd berouw. Wanhoop niet aan zijn vergeving. Onthoud dat u alleen door zijn genade gered kunt worden en niet door eigen inspanningen. Dus u moet zich altijd blijven richten tot Allah de Almachtige en zoeken naar zijn genade en vergeving. O genadige en barmhartige God, wees ons genadig, want wij zijn uw dienaren en hebben ons op uw drempel geworpen. Amin. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen om de ontvanger van het gebed van de beloofde Messias ﷺ te worden. En mogen we vergeving en berouw zoeken terwijl we de ware betekenis en essentie ervan begrijpen. Nu zal ik enkele overleden leden noemen en later hun begrafenisgebeden leiden, bij verstek. De eerste vermelding is van de gerespecteerde Ansa Begum Sahiba, die de dochter was van Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahib radiyallahu anhu. Ze is onlangs op 93-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah de Almachtige was ze een Musia. Ze werd geboren in Qadian. Hazrat Mir Nasir Nawab Sahib radiyallahu anhu was haar grootvader van vaderskant. Haar moeder heette Hazrat Saliha Begum Sahiba, dochter van Pir Manzoor Muhammad Sahib. Ze kreeg haar basisonderwijs in Qadian. Allah de Almachtige zegende haar met 2 zonen en een dochter. Ze was getrouwd met wijlen Qazi Shaukat Sahib. Mir Mahmoud Ahmed Nasir Sahib schrijft vanuit Rabwa over zijn zus. Ze was erg eenvoudig, vriendelijk en onschuldig. Voordat ze trouwde, zorgde onze zus voor de hele familie.
Hij zegt, in de begindagen van Rabwa, toen er nog geen elektriciteit was, was de hitte extreem en de mensen woonden in leme huizen. Hij zegt, we bleven allemaal in één kamer om de hitte te vermijden. Want die had een plafondventilator die met een touw in beweging werd gebracht. Zonder dat iemand het vroeg, ging ze voor ons comfort naar buiten en duwde het touw aan, zodat we rustig konden slapen. Ze had een onbaatzuchtige passie voor het dienen van anderen. Haar kinderen schrijven: onze moeder was een zeer oprechte Ahmadi-moslim. Ze vervulde haar rechten en plichten als echtgenote. Ze was heel eenvoudig van aard en erg liefdevol. Ze sprak over de opmerkelijke incidenten vol wijsheid uit het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zijn khulafa en metgezellen op een zeer eenvoudige manier. Ze kon ook gemakkelijk vertellen over incidenten uit de geschiedenis van de Jamaat, de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, zijn kalifen en metgezellen. Ze zou haar kinderen en over het algemeen ook anderen opdragen om standvastig in het geloof te blijven en een eerbaar leven te leiden. Ze was zeer actief in het verlenen van diensten aan de Jamaat. Haar grootste kwaliteit was haar compassie voor de mensheid. Ze had ook een grote passie voor tabligh. Tijdens het reizen ging ze naar de luchthaventerminal en predikte de boodschap van de islam aan iedereen, inclusief de piloten. Haar moraal was prachtig en er zat een eenvoud in. Ze was erg goed in het houden van toespraken. Haar nicht Amatul Kafi Sahiba zegt, haar vorming was zo sterk dat ze nooit is afgeweken van de opleiding van haar ouders. Ze had zo'n passie voor het geloof dat ze regelmatig naar de moskee in New York ging om deze schoon te maken. Men zegt dat ze sterk genoeg was wanneer ze naar de markt ging, de boodschap aan mensen van alle rangen en standen verkondigde, volgens hun begrip en in hun taal. Ze had veel mededogen en liefde in haar hart voor de behoeftigen en hulpelozen. Mogen Allah de Almachtige haar kinderen in staat stellen om de erfenis van haar deugden voor te zetten en haar zijn vergiffenis en genade schenken en haar status verhogen. De tweede begrafenis is die van de gerespecteerde Bushra Akram Sahiba uit Sialkot. Ook zij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ze werd geboren in 1955 in Batal, Sialkot. Tot haar opvallende kwaliteiten behoorde dat ze deugdzaam en rechtvaardig was, regelmatig bad en vastte en zeer oprecht was. Ze was gastvrij en zorgde voor de armen. Ze had een speciale liefde voor Khilafat. Ze had ook veel respect voor de leven toegewijden. Ze wordt overleefd door haar man, 3 dochters en een zoon. Haar zoon, Shahryar Babar Shahzad Sahib, is een missionaris van de gemeenschap in Sierra Leone. En omdat hij daar in dienst is, kon hij de begrafenis niet bijwonen. Babar Shahzad Sahib, die missionaris is, schrijft: ze was erg blij toen ik werd toegelaten tot Jamia. Ze vroeg wat ze hadden gevraagd. En ik vertelde haar dat ze me in Jamia hadden gevraagd wie er voor hen zou zorgen als ik mijn leven zou toewijden, aangezien ik de enige zoon van mijn ouders ben. Ik gaf hen mijn antwoord en toen mijn moeder het hoorde, zei ze: als ik 7 zonen had gehad, had ik ze allemaal gewijd. Hij zegt, in haar laatste dagen, toen zij in het ziekenhuis lag, belde ik om te vragen hoe het met haar ging. Ondanks dat ze veel ongemak had, zei ze dat ze in orde was en dat ze at en dronk zoals de dokter had voorgeschreven. Ze zei ook dat als er iets met haar zou gebeuren, ik me geen zorgen moest maken en dat ik in Afrika moest blijven. En mijn kinderen zich geen zorgen moest laten maken. Ik ben een leven toegewijde en dus moet ik geduldig blijven. Hij zegt, dit waren de laatste woorden van mijn moeder. Ze zorgde voor de armen en weduwen en gaf hen financiële hulp wanneer de oogst van tarwe of rijst binnenkwam. Verdeelde ze het in verschillende delen om hun deel toe te wijzen. Mogen Allah de Almachtige haar zijn vergeving en genade schenken en haar kinderen geduld schenken. De derde vermelding is van Musarrat Jahan Sahiba, vrouw van Chaudhry Muhammad Akhtar Sahib van Australië. Ook zij is onlangs op 87-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haar grootvader van vaderskant, Hazrat Babu Muhammad Afzal Ojalwi Sahib radiyallahu ta'ala anhu, was een metgezel van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam.
en zij groeide op in zijn toezicht. Ze had een hersenbloeding gehad en was de afgelopen 16 jaar bedlegerig geweest. Haar zoon Zahid en schoondochter zorgden speciaal voor haar. De manier waarop ze me behandelde tijdens haar actieve leven was niet als een schoonmoeder, maar alsof ik haar dochter was. Ze was regelmatig in het aanbieden van gebeden, het houden van vasten en het aanbieden van tahajjud. Ze zorgde speciaal voor haar gebeden. Ze hadden aparte plaatsen in haar huis voor aanbidding. Wanneer er een dars zou zijn in Masjid Mubarak, zou ze van Darul Uloom lopen om de dars bij te wonen. En ze zou ook in de laatste 10 dagen van Ramadan gaan voor de Tarawih-gebeden. Ze had veel liefde en respect voor Khilafat. Haar man was stationschef bij de spoorwegen. Overal waar hij gestationeerd was, gaf ze bij haar huis les aan kinderen om de heilige Koran te leren. Toen ze zich in Rabwa vestigde, gaf ze daar ook Koranlessen. Ze wordt overleefd door haar man, 3 zonen en 3 dochters. Haar jongste zoon, Hafiz Rashid Javed Sahib, is een leven toegewijde die dient als Nazim Darul Qaza in Rabwa. Mogen Allah de Almachtige haar zijn vergeving en genade schenken en haar kinderen in staat stellen haar goede daden voor te zetten. De 4e vermelding betreft de gerespecteerde Nasser Ahmed Qureshi Sahib uit de Verenigde Staten. Ook hij is onlangs op 88-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was getrouwd met Amatul Bari Nasir Sahiba, die lange tijd secretaris van Ishaat was bij Lajna Maila Karachi. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, 2 zonen en 3 dochters. Een van zijn kleinzonen, Waqas Khurshid, is missionaris, terwijl een andere kleinzoon in Jamia Canada studeert. Zijn vader was de gerespecteerde Mohammed Shamsuddin Bhagalpuri Sahib. Ahmadiyyat werd in 1913 in hun familie gevestigd, toen de gerespecteerde Maulwi Abdul Majid Sahib, de vader van Hazrat Sayyida Sara Begum Sahiba, de vrouw van Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu anhu, een bijeenkomst in dat gebied hield en argumenten naar voren bracht ten gunste van de waarachtigheid van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Zijn vader werd sterk beïnvloed en ging hem op het podium ontmoeten. Hij kreeg wat literatuur die hij las en ontwikkelde vervolgens een passie voor Ahmadiyyat. Hij bad en Allah de Almachtige toonde hem het gezegende gelaat van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam in een droom, samen met andere gezegende dromen. Daarom schreef hij een brief aan Hazrat Khalifatul Masih I radiyallahu anhu, waarin hij trouw aan hem beloofde. Op deze manier behoorde hij tot de vroegste Ahmadis in Bhagalpur. Vanwege extreme tegenstand migreerde hij naar Qadian samen met zijn vrouw en kinderen, waar hij bleef groeien in oprechtheid en liefde. Hij had ook de kans om te dienen als de chauffeur van de auto van Hazrat Khalifatul Masih II radiyallahu anhu. Nasir Qureshi Sahib werd geboren in Qadian. Na de deling verhuisde hij naar Karachi, waar hij zijn opleiding kreeg. Hij vervolgde zijn studie met grote inspanning en toewijding. Ondanks ongunstige omstandigheden, hij behaalde zijn bachelor in elektrotechniek en ging vervolgens werken bij de telefoondienst en klom op tot de rang van general manager. Toen hij met pensioen ging, deed hij dat met de reputatie van een hardwerkende en betrouwbare leider. In Jamaat Ahmadiyya Karachi was hij de lokale voorzitter van het Nazimabad-gebied. Hij woonde ook elders en diende ook daar als de lokale president. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergeving en genade schenken. Zijn vrouw Amatul Bari Sahiba schrijft: ik vond hem altijd regelmatig in het aanbieden van gebeden en het houden van vasten. Zijn hart was gehecht aan de moskee. Hij was een verantwoordelijke echtgenoot en hij zorgde goed voor de opvoeding en opleiding van zijn kinderen.
Hij hielp ook mensen in nood. Hij had een diepe liefde voor Khilafat. Hij sprak altijd op een eerlijke en oprechte manier. Bij de gratie van God was hij een moesie. Mogen Allah de Almachtige zijn kinderen in staat stellen om de erfenis van zijn deugden voor te zetten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر